Nou, we zijn hier bezig in de in de polytunnel, want daar gaan wij een wc maken. Die gaan we maken? Nee, we gaan niet de wc zelf, maar welke? Nee, die hebben we even niet draaien, gemaakt. Draaien. Oké. Okay. Oh, nee, ik had het echt niet meer goed laten zien. Dit is de. We gaan dus een wc maken in de polytunnel en je ziet nu een doek. We hebben een doek opgehangen. En ik zal even letten op deze manier. Kijk, we hebben een wc. Een eco-composttoilet neergezet. Tafeltje, doeken lekker opgehangen zo. Kijk, en dan zit je gewoon... Kijk, dan kan je dus hier op de wc zitten. Op de eco-wc. En dan kijk je naar de tomaten, bonenplantjes. Wat heet die ook weer? Goudsbloem. En dan zit je gewoon heerlijk in de... natuur. Als je er heel lang op zit, dan zie je ze groeien. Ja, het zal wel warm zijn overdag hier. Als je er lang op zit. Maar het is wel een hele leuke plek en origineel. Ik denk niet dat het veel voorkomt, hè Bas? Nee, en we hebben ook verlichting. Maar het is nog een beetje een bouwpakket. Ja, we moeten dat nog even doen. En er komt een grote emmer met zaagsel natuurlijk weer. Dus we gaan even kijken. We gaan het dus allemaal gezellig maken. Maar het ziet je wel leuk, want dan heb je hier dus je... Even kijken, waar moet ik even een emmertje wegtrappen hier. Kijk, en dan gaat hij zo dicht. En dan zit je dus gewoon in de kas te plassen of wat anders te doen. Leuk hè? Creatief toch?